I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as wij gaan een officiële handeling doen. Deel van een boom. Stap. Nou, ik heb het ja! Wat straks natuurlijk. 24 flesjes zitten in een... Krats.